Goedenavond, het is zaterdag 12 oktober en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. 118 renners vertrokken even voor 1 uur vanmiddag op de Dam in Middelburg voor de Tax Pro Classic. Onder hen 3 Zeeuwen. Marco Minnaert uit Wemeldingen, Wesley Mol uit Capelle en Thijs de Lange uit Kattendijke. De Lange sprong mee in de vroege vlucht, die verder bestond uit de Duitser Paul Roedies, de Brit Adam Lewis en de Nederlander Daan van Sint Maartensdijk. De maximale voorsprong in de motregen bedroeg 4 minuten. Net na de eerste finishpassage op Neeltje Jans werd de Lange teruggepakt. In de peloton liet Marco Minnaert zich even zien, maar de renner die morgen afscheid neemt als profrenner kwam niet weg. Van Sint Maartensdijk, een van de andere vroege vluchters, reed nog een tijd voorop met de Belg Michiel Stokman, maar ook zij werden teruggehaald. Wesley Mol uit Capelle probeerde met nog ruim 20 kilometer te gaan om weg te komen, maar ook hij slaagde daar niet in. De verwachte massasprint kwam er en daarin was Dylan Groenewegen van Jumbo-Visma afgetekend de beste. Hij won voor Europees kampioen Elia Viviani en de Nederlander Arvid de Klein. In het Zeeuws-Vlaamse Ede is vanmiddag een wandeling gehouden langs historische plekken die te maken hebben met de Tweede Wereldoorlog. De wandeling is onderdeel van de activiteiten rond 75 jaar bevrijding. 1944 was er van de kerk nagenoeg niets meer over. En toen was heel Ede hier, dat was 1 meter hoog. Er was niks meer wat boven de horizon uitstak. Alles was hier plat gebombardeerd. West-Zeeuws-Vlaanderen is ook het zwaarst getroffen in die Tweede Wereldoorlog. De geallieerden hebben 5 miljoen bommen op West-Zeeuws-Vlaanderen gegooid. Ede kreeg landelijke bekendheid omdat koningin Wilhelmina hier in 1945, na haar ballingschap in Engeland, voor het eerst weer voet zette op Nederlandse bodem. Daar werd vanmiddag uiteraard ook bij stilgestaan. Bedenk, 13 maart 1945 en we zijn op 16 oktober 1944 bevrijd. Dus nagenoeg 6 maanden nadat we al bevrijd waren, is pas de koningin gekomen. Koningin Wilhelmina kwam uit ballingschap uit Engeland, kwam terug in Nederland, ging hier de grens over. En wie stond daar mee op haar te wachten? Mijn vader. Ja, toen woonden wij nog bij mijn grootmoeder in België. Want alles was kapot hier, hè? Alles was kapot, hè? Wilfried Stalens wil dat het verhaal over de oorlog nog lang verteld wordt. Je kunt je niet voorstellen wat voor ellende die mensen hebben meegemaakt en hoe bewonderenswaardig het is dat ze in een mum van tijd toch de moed hadden om het allemaal weer terug op te bouwen. Dat hebben wij aan onze ouders en grootouders te danken. We komen gek genoeg niet voor de mode tijdens het mode- en lifestyle-event in de Sint-Jacobskerk in Vlissingen. Maar voor de aftrap van de actie Vlissingen steunt Stichting Kinderdiabetes. De komende weken zetten Vlissingse ondernemers, sportverenigingen en scholen zich in om zoveel mogelijk geld in te zamelen voor Stichting Kinderdiabetes. Een landelijke stichting die activiteiten organiseert voor kinderen met diabetes type 1. Ze leren daardoor dat ze eigenlijk niet alleen zijn, doen leuke dingen met elkaar en zien ook van elkaar van nu ben ik eens niet de enige die zijn vingerprik moet doen of insuline moet spuiten. En zo kunnen ze eigenlijk ongedwongen met elkaar praten en van elkaar leren, maar vooral ook gewoon een hele leuke tijd samen hebben. Het is de tweede keer dat deze actie wordt gehouden. Vorig jaar werd er €8.000 opgehaald. En voor deze editie hebben zich al 50 deelnemers aangemeld. 3 sportverenigingen, een aantal supermarkten, winkeliers, horecaondernemers, pedicure heeft zich aangemeld. Dus het varieert heel erg en het leeft. Acties aanmelden kan nog tot begin december via de Facebookpagina Vlissingen steunt Stichting Kinderdiabetes. Goes in de rode shirts op het eigen sportpark Het Schengen neemt het vandaag op tegen Excelsior 31 uit Rijssen. Een ploeg uit Overijssel. Dit is de eerste kans. Steve Schalkwijk, de counterspits van Goes, al goed voor veel doelpunten. Maar mist na 5 minuten een grote kans in deze wedstrijd. Aan de andere kant dan. De ploeg uit Rijssen staat op de 12e plek in de 3e divisie. En dat is een fraaie aanval afgerond door Jasper Veldkamp. En zo is het niet 1-0 voor Goes, maar 0-1 voor Excelsior 31. Dit is Lorenzo Hoekman met een ongelofelijke fout. Hij is de vervanger van de geschorste Brian Mulmeester en hij gunt deze goal
aan Jamaro Dix. En zo is het 0-2 en dat is ook de ruststand. En in de tweede helft gaat Excelsior 31 dan door. Goes is de ploeg in de derde divisie met de meeste tegendoelpunten. En dit is de derde van vandaag. Een treffer gemaakt door Hielke Penterman. En zo is het pleit van Goes wel beslecht. In de slotminuut wordt het nog 0-4. Invaller Dielterdoe gaat hem maken. Onder de handen door van Hoekman. Goes verliest met 0-4 van Excelsior 31. Het gaat morgen harder waaien, maar ook gaan de temperaturen omhoog, want er wordt warme lucht aangevoerd. Dat gebeurt met een zuidelijke luchtstroming. En vanavond en komende nacht is dat proces eigenlijk al begonnen. Het wordt daarbij overwegend droog, met tussen wolkenvelden door ook wel een enkele opklaring. En koud is het niet. Wel gaat de wind aantrekken naar een windkracht 4 tot 5 in de loop van de nacht uit het zuiden. En met die zuidenwind wordt dus de mildere lucht aangevoerd. En ja, je zou kunnen zeggen warme lucht. Kijk maar eens naar deze temperaturen voor morgen. Overdag is het op een enkele bui na droog, met tussendoor soms ook een enkele opklaring. Aan het eind van de middag en in de avond volgen dan vanuit het westen pas echt meer buien. Tot die tijd valt het best wel mee met de buiigheid en is het dus vrij warm. Wel waait het stevig met die windkracht 5 tot 6. En bij de buien van de avond kunnen ook zware windstoten voorkomen. Na morgen blijft het wisselvallig, maar dus ook soms best wel daarbij ruimte voor de zon. En tot zover. Straks ben ik er weer, maar dan met het weekoverzicht. Dus graag tot straks en anders nog een fijne avond.